Nederlandse gesprekken op kantoor. Een kleine werktaak vragen. Dutch conversations at the office. Asking for a small work task. Hallo, lieve Nederlandse leerling. Hello, dear Dutch learner. Laten we samen een verhaal lezen. Let's read a story together. In dit verhaal oefen je hulpvragen op het werk en simpele taken in het Nederlands. In this story, you'll learn asking for help at work and simple tasks in Dutch. Je leert ook beleefde woorden in het Nederlands. You will also learn polite words in Dutch. De titel van dit verhaal is... The title of this story is... Jan en Esme vragen om een kleine taak. Jan en Esme ask for a small task. Laten we beginnen. Let's begin. Maandagochtend, het kantoor is stil. Monday morning, the office is quiet. Jan zit aan bureau 2. Jan sits at desk 2. Esme draagt een blauwe trui. Esme wears a blue sweater. Jan kijkt naar de printer. Jan looks at the printer. Hij heeft 3 lege handen. He has 3 empty hands. Jan wil een kleine taak. Jan wants a small task. Esme ziet hem kijken. Esme sees him looking. Jan glimlacht naar Esme. Jan smiles at Esme. Ik heb werk, zegt Jan. I have work, says Jan. Esme lacht zachtjes. Esme laughs softly. Welke taak wil je? Which task do you want? Jan wijst naar de tafel. Jan points to the table. De tafel heeft papieren. The table has papers. 3 witte papieren liggen klaar. 3 white papers are ready. Mag ik helpen? Vraagt Jan. May I help? Asks Jan. Ja, zegt Esme, graag. Yes, says Esme, please. Pak een rode map. Take 1 red folder. Jan kijkt naar de kast. Jan looks at the cabinet. De kast is groot. The cabinet is big. Hij ziet 5 mappen. He sees 5 folders. Welke rode map? Vraagt Jan. Which red folder? Asks Jan. Die naast de plant. The one next to the plant. De plant is heel groen. The plant is very green. Jan pakt de rode map. Jan takes the red folder. Esme knikt tevreden. Esme nods with satisfaction. Jan brengt hem terug. Jan brings it back. Here is the map. Here is the folder. Dank je, zegt Esme. Thank you, says Esme. Nu een tweede taak. Now a second task. Jan staat weer recht. Jan stands up again. Esme wijst naar de printer. Esme points at the printer. Print 2 kopieën, alstublieft. Print 2 copies, please. Jan opent de lade. Jan opens the tray. Er liggen 6 vellen. There are 6 sheets. Hij drukt op groen. He presses green. De printer bromt hard. The printer hums loudly. Jan wacht rustig. Jan waits calmly. De eerste kopie valt. The first copy falls. De tweede kopie volgt. The second copy follows. 2 kopieën, zegt Jan. 2 copies, says Jan. Precies, zegt Esme. Exactly, says Esme. Jan legt ze neer. Jan puts them down. Esme kijkt naar hem. Esme looks at him. Nu een kleine boodschap. Now a small errand. Breng 3 pennen, Jan. Bring 3 pens, Jan. Jan telt de pennen. Jan counts the pens. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hij kiest 3 blauwe. He chooses 3 blue ones. De pennen rammelen zacht. The pens rattle softly. Ik heb ze, zegt Jan. I have them, says Jan. Goed gedaan, antwoordt Esme. Well done, answers Esme. De ochtend gaat verder. The morning continues. Jan voelt zich trots. Jan feels proud. Esme geeft een post-it. Esme gives a post-it. Schrijf mijn naam hier. Write my name here. Jan schrijft Esme. Jan writes Esme. Daarna schrijft hij Jan. Then he writes Jan. 2 namen op papier. 2 names on paper. Esme glimlacht breed. Esme smiles widely. Jan kijkt naar de klok. Jan looks at the clock. Het is 10 uur. It is 10 o'clock. Jan wil nog helpen. Jan still wants to help. Esme zoekt nieuwe dozen. Esme looks for new boxes.
Op de vloer staan 2 dozen. 2 boxes stand on the floor. Jan ziet 1 open doos. Jean sees 1 open box. Die doos is leeg. That box is empty. Maak die doos dicht. Close that box. Jan vouwt de flap. Jan folds the flap. Hij duwt hem zacht. He pushes it gently. De doos sluit goed. The box closes well. Esme tikt op tafel. Esme taps the table. Nog 1 kleine taak. 1 more small task. Jan knikt meteen. Jan nods immediately. Breng koffie voor 2. Bring coffee for 2. Jan glimlacht breed. Jan smiles widely. Hij pakt 2 bekers. He takes 2 cups. 1 beker is rood. 1 cup is red. De andere is wit. The other is white. Jan vult beide bekers. Jan fills both cups. De koffie ruikt lekker. The coffee smells nice. Dankjewel, Jan. Thank you very much, Jan. Graag gedaan, zegt Jan. You're welcome, says Jan. De middag begint rustig. The afternoon begins quietly. Jan leert een nieuwe knop kennen. Jean learns about a new button. De knop is geel. The button is yellow. Esme wijst nog eens. Esme points again. Druk hier, niet daar. Press here, not there. Jan drukt op geel. Jean presses yellow. Er klinkt een piep. A beep sounds. Jan schrikt even. Jean is startled briefly. Esme lacht hard. Esme laughs hard. Dat was de knop. That was the button. Jan lacht ook. John laughs too. Het kantoor wordt warmer. The office gets warmer. Jan opent een raam. Jan opens a window. Frisse lucht komt binnen. Fresh air comes in. Esme zucht tevreden. Esme sighs contentedly. Jan zet 2 stoelen. Jean puts 2 chairs. Ze zitten naast elkaar. They sit next to each other. Esme pakt een notitieblok. Esme takes a notepad. Jan ziet 4 regels. Jean sees 4 lines. Schrijf 2 namen op. Write 2 names down. Jan schrijft langzaam. Jean writes slowly. Esme kijkt mee. Esme watches too. Hij maakt geen fout. He makes no mistake. Heel goed, Jan. Very good, Jan. Jan buit kort. Jan bows briefly. Dat was makkelijk. That was easy. Heel simpel. Yes, very simple. De klok tikt door. The clock keeps ticking. Het is bijna lunch. It is almost lunch. Jan hoort magen knorren. Jean hears stomachs rumble. Esme pakt 2 broodjes. Esme takes 2 sandwiches. Jan heeft 1 appel. Jan has 1 apple. Esme heeft 2 appels. Esme has 2 apples. Jan deelt zijn appel. Jan shares his apple. Dank je, zegt Esme. Thank you, says Esme. Graag, zegt Jan. Gladly, says Jan. Na de lunch verder. After lunch, continue. Jan draagt een grijze jas. Jan wears a grey coat. Esme draagt zwarte schoenen. Esme wears black shoes. Er ligt 1 stapel. There is 1 stack. De stapel is hoog. The stack is high. Jan vraagt nog iets. Jan asks for something else. Mag ik plakken, vraagt Jan. May I stick labels on them, asks Jan. Ja, op 4 dozen. Yes, on 4 boxes. Jan haalt de stickers. Jan gets the stickers. De stickers zijn geel. The stickers are yellow. Hij plakt nummer 1. He sticks number 1. Hij plakt nummer 2. He sticks number 2. Hij plakt nummer 3. He sticks number 3. Hij plakt nummer 4. He sticks number 4. 4 dozen, zegt Jan. 4 boxes, says Jan. Mooi werk, zegt Esme. Nice work, says Esme. Jan voelt zijn schouders. Jan feels his shoulders. Ze zijn niet moe. They are not tired. Esme geeft een glimlach. Esme smiles. Jan geeft er een terug. Jan gives one back. Dan rinkelt de telefoon. Then the phone rings. Jan kijkt naar Esme. Jan looks at Esme. Neem jij hem? Vraagt Jan. Will you take it? Asks Jan. Ja, zegt Esme, natuurlijk. Yes, says Esme, of course. Ze neemt de hoorn.
She picks up the receiver. Hallo, zegt Esme zacht. Hello, says Esme softly. Jan wacht bij de tafel. John waits by the table. De tafel is netjes. The table is neat. Esme zegt ja, ja. Esme says yes, yes. Jan hoort haar lachen. Jean hears her laugh. Het gesprek is kort. The call is short. Esme hangt op. Esme hangs up. Alles goed, vraagt Jan. Everything okay, asks Jan. Ja, een simpele vraag. Yes, a simple question. Jan knikt weer. Jean nods again. De middag is stil. The afternoon is quiet. Jan sorteert 2 dozen. Jan sorts 2 boxes. Esme schrijft 3 namen. Esme writes 3 names. Jan houdt de pen vast. Jan holds the pen. Esme wijst naar links. Esme points left. Nee, naar rechts, zegt Jan. No, to the right, says Jan. Esme kijkt verbaasd. Esme looks surprised. Oh ja, rechts. Oh, yes, right. Jan lacht opnieuw. Jan laughs again. De zon zakt laag. The sun sinks low. Het licht wordt oranje. The light turns orange. Jan sluit de map. Jean closes the folder. Esme zet haar bril af. Esme takes off her glasses. Jan kijkt trots rond. Jean looks around proudly. Hij heeft veel gedaan. He has done a lot. Een simpele taak helpt. A simple task helps. Jan leert dat vandaag. Jean learns that today. Esme steekt duim omhoog. Esme gives a thumbs up. Jan steekt duim omhoog. Jan gives a thumbs up. Morgen weer, zegt Esme. Again tomorrow, says Esme. Ja, graag, zegt Jan. Yes, gladly, says Jan. De deur gaat dicht. The door closes. De computer slaapt. The computer sleeps. Het kantoor wordt stil. The office becomes quiet. De dag was goed. The day was good. Jan loopt naar buiten. Jan walks outside. Esme volgt hem later. Esme follows him later. Ze groeten het gebouw. They greet the building. Tot morgen, zegt Jan. See you tomorrow, says Jan. Tot morgen, antwoordt Esme. See you tomorrow, answers Esme. De straat is donker. The street is dark. Een lantaarn brandt geel. One lamp glows yellow. Jan fietst naar huis. Jan cycles home. Esme rijdt ook weg. Esme also rides away. Morgen vraagt Jan weer. Tomorrow Jan asks again. Vandaag leerde hij vragen. Today he learned to ask. Woorden om te onthouden. Words to remember. In taak, task. Werk, work. Vragen. To ask. Helpen. To help. Map, folder. Printer, printer. Kopie, copy. Pen, pen. Doos, box. Sticker, sticker. Koffie, coffee. Bureau, desk. Kast, cabinet. Raam, window. Klok, clock. Knop, button. Lunch, lunch. Glimlachen, to smile. Heb je je geabonneerd op het kanaal? Have you subscribed to the channel? Bedankt voor het kijken. Tot de volgende video. Thank you for watching. See you in the next video.